Ik heb gekozen voor Lit us daarom drinken van Gerrit Breedtler. Dat is het is eigenlijk een versje natuurlijk. Het komt voort uit Prediker. En dat is voor mij persoonlijk eigenlijk een leidraad voor het hele leven. Dus zowel voor mijn zakelijke gebeuren, maar zeker voor privé. Eigenlijk alles wat erin omschreven wordt, is wel hoe het leven is. En dat vind ik wel heel mooi aan dit versje, aan deze tekst. Voor alles is een oere, voor alles is een tiert. Alles gaat naar hetzelfde plak, mooi als zonder striet. Er is een tiert van leidschen en die tiert is samen om. Een tiert om te vergriemen, die krijgt neer weerom. Alles is zo brekbaar, alles onvolslijn. Duizend worden sprutsen en daar is neer mijn zijn. Tuut je mij de moele, want leefde is als wien. Dien treest en ek dien pine, er ene tussenin. Bloed balte de dwazen, want haar wierheid maakt het vrij. Maar wat al te makkelijk woon is, wordt lieke gauw bij. Let us daarom drinken, want die loopt naar de joen. En leefde we het grif jeder, als de wierheid voelt. Een leven zonder wijsheid is een leven zonder licht. Maar een leven zonder liefde is een leven om een nacht. Let us daarom denken, nooit het winter wordt koud. Let us daarom drinken, op wat vrede in de brood. Alles is aanbreekbaar, alles onvolslijn. Duizend worden sprutsen, en dat is niet mijn zijn. Treestig je mij worden, keer de koude wien. Hoort je huis vervallen, tjen beter wieten in. Het is een tekst die voor Senne en mij, Senne is mijn man, heel belangrijk is. Het is een hele vrolijke tekst eigenlijk. Van je met de proost op de mooie dingen in het leven, je met de genieten ervan. Het kan allemaal voorbij wezen. Dat hebben we mooi maken met het versterren van Senne zijn hart vooral. En dan wil je weer heel bewust van eigenlijk hoe kwad het is en hoe je eigenlijk genieten moet. En dat is ik wel wat ik in de winkel probeer uit te stralen. Als ik daar ben, dan ben ik helemaal op mijn gemak. En dan kan ik het wel vol en daar ben ik heel blij van. En dat is wel, dat vergriemen, dat wil je eigenlijk zo min mogelijk. En dat wordt er in die tekst ook zijn. Er is een tiert die kerst vergriemen, maar de kerst hem ik pakken. Het maakt het natuurlijk was best. Iedereen heeft zijn tegenslagen. En dan vind ik dit nummer altijd, als ik daar dan naar luister, dan krijg ik een bepaalde rust. En denk ik, zo is het. En net was.